Hebben jullie het Koningslied ook meegezongen? Nee. Nee, helemaal niet, want er wie geen tekst onder en wij hadden net de tijd om het te leren. Waarom heb je niet meegezongen? Dat slaat er helemaal nergens op. Want het wie een beetje plotseling, hè Jere? Ja, helemaal overdonderd. Maar kerst de tekst een beetje? Nee. De eerste zin ik net? Ja, daar sta je dan. Oké. Maar meer weet ik net. Nee, we hadden echt van mij gekregen. Ik heb wel de tekst gezien, maar geen liedje gehoord. Die tekst had ze wel op dat scherm. Alleen dan moeten ze die muziek direct draaien. Hoe kan je Thomas dan het moois jongen? Ja, wie het best mooi jongen wil, maar wij kennen de tekst net dus. Ik had wel mee willen zingen, ja. Kent u de tekst al een beetje? Nou, het staat ondertiteling onder, dus dan kan je dan wel mee zingen, of niet dan? De W van Willem. De W van Willem. Wat vonden jullie ervan, het Koningslied hier? Dat klopte niet helemaal, hè? Wat ging er mis? Wat ging er mis? Ja, sowieso veel spelfouten en ik bedoel de W van Stampot. Wat ik ervan vond? Weer gezellig.